Hey kookvrienden! Van een vriend van mij kreeg ik pas een hele zak met rode pepers. Hartstikke lekker. Ik heb er een aantal gebruikt. Maar het gebruik van rode pepers gaat bij mij ook niet zo hard. Ik gebruik ze ook maar met mate. Ik wil ze dus wat langer bewaren. En daar is deze voedseldroger echt een handige hulp bij. Ik ga rode pepers drogen in de voedseldroger, zodat ik ze langer kan bewaren en later kan gebruiken in bijvoorbeeld stoofpotten, curry's en soepen. Lijkt me hartstikke goed idee. Ik ga gelijk aan de slag. Ik ga zo'n rekje pakken uit mijn voedseldroger. En van die chilipepers, daar knip ik het steeltje vanaf. Dat is alles wat je hoeft te doen. En daarna leg je ze netjes op zo'n rekje. Als de voedseldroger gevuld is met pepertjes, doe dan het klepje maar dicht. Stel de temperatuur in op 60 graden. En de tijd op 12 uur. De pepertjes hebben nu 12 uur gedroogd. En die zien er al mooi gedroogd uit. Maar toch wil ik ze nog iets droger en iets minder zacht hebben. Dus ik ga ze wel even terugzetten. Ik verhoog nu de temperatuur naar 70 graden. En laat het nog 4 uurtjes drogen. Na deze extra bereidingstijd zullen de pepertjes wel goed zijn. En ja, inderdaad, zoals je ziet, het is een mooie, gedroogde, bijna krokante pepers geworden. Je hoort het ook een beetje. En die kunnen we gebruiken in tal van curry's en soepen en stoofschotels. Hartstikke lekker. Nou, zo gaat het dus om van die lekkere gedroogde pepertjes te maken in de voedseldroger. En als je nou denkt, zo'n apparaat moet hartstikke lang aanstaan, dat kost er hartstikke veel energie. Nou, dat valt wel mee, want hij is heel erg energiezuinig, het apparaat. Dus daar hoef je niet voor te laten. Als je het zelf eens wilt proberen, het apparaat zelf kun je kopen op souvideherkennen.nl. Ja, ook van de sous vide spullen is dat. Het receptje kun je nalezen op renéindekeuken.nl. Geef een duimpje omhoog onder deze video. Vergeet niet te abonneren en als je al geabonneerd bent, zet even het belletje aan, want dan zie je vanzelf wanneer er weer een nieuwe video van mij aankomt. Tot de volgende keer hè. Droog ze en kook ze. Doei!